En daar gaan ze. Deze zeeforellen hebben al een hele reis gehad. Nou, met deze forelletjes, deze zeeforellen, zijn we 2 dagen aan het varen geweest. Van de beken in Noord-Drenthe helemaal tot aan het Wad. En we hebben ze navigatieles gegeven, zodat ze hopelijk ook de terugweg weer kunnen vinden. En op die manier zijn we met het project Vissen voor Verbinding bezig om voor trekvissen eigenlijk de omstandigheden te verbeteren. En het Wad weer te verbinden met het binnenland. Er binnen te volle barrières voor de zeeforellen liep ons deze sloezen tussen zwiert en zout water. Ze dwalen verdwonde zeeforel uit het binnenwater. Met onder oren viskpassages wordt dat probleem oplost. Maar nou moeten ze het paard nog vinden. De zeeforellen binnen vervierd in dit soort van torpedo's onder de zijkant van dit boordje. Onderwijs roeken ze het water en kunnen ze daardoor het paard naar de beek weer waarom vinden. Dat is wichtig, want dat is waar mansje en vrouwtje zeeforellen voor lietse zeeforeltjes zorgen. Nou, als wij enkele volwassen zeeforellen terugkerend krijgen, dan is het al geslaagd. Want dan weten we dat het hele systeem werkt. Dus we hebben de stroomafwaartse migratie succesvol in kaart gebracht. En als we ook vissen terugkrijgen, dan weten we dat het mogelijk is. En dan is het eigenlijk een kwestie van opschalen, zoals wat je zei in Denemarken ook gedaan hebben. Om dit volkje te kennen hebben we gewoon visken een stuurlijke in de buik. Maar voordat je weer onder deze kurs komen, moet je eerst een steek groter worden.